Mooi fort, mij Isa. Jullie zitten hier heerlijk in het zonnetje en helemaal vanuit Zeeland overgekomen naar het mooie Friesland. Het mooie Friesland, inderdaad. Dat zeg je goed. Ja, en dat is wel helemaal de andere kant. Waarom naar Friesland? Moeilijke vraag. Ja, het water trekt ons, alle meren. En ja, Eernewald ligt in het midden dan een beetje, hè? Ja, en volgens mij is het niet jullie eerste keer in dit dorpje. Nee, dat klopt. We zijn hier al in totaal in Eernewald misschien al wel 6 of 7 keer. Maar voor het 4e keer in hetzelfde huis, hier aan de haven. Ja. Ja, wat maakt Jennewald nou zo leuk? De rust, de ruimte. Als wij 's morgens de deur open doen en we komen naar buiten, dan hoor je alleen maar vogeltjes. En voor de rest niks. Het prachtige natuurgebied, de Oldevijnen, vinden we ook heel mooi om door te wandelen. Dus, en de fietstochten die we hier maken. Ja. Dus ons station is Eernewald. En daarna verkennen we de omgeving te voet of op de fiets. Jullie treffen het maar met het weer. Altijd. Zodra wij Friesland binnenkomen, dan gaat het zonnetje schijnen en het gaat niet meer weg. Ja. De laatste 4 jaar is het zo. Misschien toch een beetje Friesland eigen, dat zonnetje. Nee, we nemen het mee uit Zeeland.